Intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Ah, ja, het is aan het filmen. Welkom in een nieuwe video en ik pees dat iedereen wel weet die al een beetje lang naar mijn filmpjes kijkt. Als ik dit nu aan heb, dat is voor te waar. Nee, gast, ja, hou. Ja, ervoor wat ik te waar naar die auto, dus we moeten naar de keuring. Het gaat over het Nederlandse 318 ES, natuurlijk. We gaan er hier een keer mee pakken. Dus ik kijk die overal aan, omdat ik er moet aanwerken. En kijk, wat moet ik er aan werken? Hier zijn. Let op je wel kan zien, die zetels. Dat moet daarin voor de keuringen, want nu, ja, iedereen weet wel, ja, het zijn cupzetels zijn, ja, dat is magnifiek, dat is de max, dat is kwijt nieuw eerste. Kijk ze, hé. Ah, wacht, hé, en dat wordt nog met de handtekeningen van de ene echte Bjorn 6, ja, dat blijft ook de max. Ik ben er echt preus op. Joehoe! Kijk, de keer hier zijn. Ja, dat is dus van een rallypiloot, hé. Ja, de max, hé, de max, hé. Maar dus ja, de cupzetels moeten eruit. Dat is natuurlijk vrij schoon en vrij chic. Maar voor de keuringen moeten ze eruit, want ze staan blokvast. En voor de keuring moeten ze kunnen vooruit en achteruit kunnen. En doordat het een coupé is, moeten ze kunnen vooruit plooien ook. Maar ja, wat je kunt zien, die cupzetels hebben botten door de vooruit. Ja, dat is zo niet goed komen, nee. Dus dat moet er nog uit aan. En moet er nog een lampje zetten. Nou, voor het onderhoud. Je hebt dan dat die onderhoud nodig heeft. Ja, je gaat op onderhoud unten hebt dit. Maar goed, wat, dat lampje, dat wordt wel een keer vergeten. En ja, dat is hier met die fiche. Ja, overkant. Ik kan hier zitten naar de, ja, ken je niet van de Simpsons, dat is Bart Simpsons hier, ja, ik ken je dat van. Kijk, hier moet ik doen, en die fiche, ja, ik ga dat al openzetten, want anders gaan we dat nog weer vergeten. Een met een verbinden, ja, ik moet tips zo op internet, 2 dingen verbinden, contact aanleggen, weer afleggen, en toen is dat in orde. Toen is dat lampje uit. Dat moet ik dus wat nog een keer doen. Ik heb daar een nieuwe isolatie voor liggen, van de Roen is dat zo, dat is prachtig als dat erdaan is. Maar ja, dat vraagt een beetje dit en dit eigenlijk niet. Ik weet dat je er die gasten hier eigenlijk al zien hebt, ja. Mario en Luigi. Ja, dat is hier allemaal tof, want het komt niet in naar haar. Maar ik dat hier heel aan het pimpen en aan het doen vind, naar haar. Ik ga dat toen een grote slogan hangen van boven. Naar haar. Gewoon niet haar, naar haar. Ja, genoeg zeverd, anders gaan die zetels er weer niet in raken. Nee. Het probleem is ook, moeten naar de keuringen. Maar ik heb geen afspraken en eigenlijk, de eerste beste volgende afspraken is, het was een overwege januari. En dat is een probleem, want die moet van de jaar nog keurig zijn. Dus ik moet in de rekening gaan schuiven, niet van het snug is vroeg. Ja, ik dat het meest keurig zijn. Wat ik ook ga doen, is die zand er een keer afhalen. Normaal voor de keuringen, zoals ze me juist van voren zitten er heel smalle spacer. Ja, je is nog keurig geweest op die wiel, zijn er nooit niets van gezegd. Maar ik ga door eens een hele drip leggen. Hier zijn door eens een hele met de BMW-kapjes. Want ja, die baan, ja, dat is nog splinternieuw, hè. Ja, en ja, dat mag wel een keer gebruikt worden, vind ik. Allee, ho, we gaan eraan beginnen. Dat is toch zalig, ik heb het achterbank van de daar te zitten. En dan moet ik een keer moest er in de achterbank liggen. Wat een plaat dat ik hier in zeg, maar vind toch. Goed, enfin. Dus de ene cupzetel is er uit. Dat is nu een tweede of derde keer dat ik dat moet doen. Ondertussen kan ik het al een beetje. Het zijn nou 2, ja, het zijn eigenlijk maar 4 botten los. Nee, ja. Kijk, daar 2 en hier 2. 2 plus 2 is 4, zeggen ze. Kijk, die gordels houden dat dan onder de achterbank steken. Nu goed, dat is voor later. Wat ga ik het nu eerst doen? Ja, stofzuigen, ik ga dat wel later een keer doen. Je zegt, godverdikke toch. Ik ga nu eerst een gewone zetel hierin steken, want morgen moet hij op onderhoud. Ah ja, moet aan de zetel zitten voor te rienen. Ik weet ook niet of vandaag genoeg dit gaan voor zo'n 2 te steken. Ja goed, ja, ik ga dat weer proberen er een time swap van te maken. Ik heb dat geprobeerd. Iedereen gaat dat al zien dat dat gelukt is. Ja, en ik weet het weer niet. Kijk, hier weer op knopen zitten doen. Time swap. Oh ja, goed. Kijk, die cupzetel staat hier nu. Ja, dat is ook zo. Dat hangt eigenlijk vast. Al mijn zetel zelf. Dat is niet zo slim, ik weet het. Maar achterste hangt wel goed vast aan de gordelpunt. Dat we dat echt moet. Oh la, dat is toch heel anders zitten, nee? En een gewone zetel. Hopla, de gordel aan. Ik ben gereed voor een testrit, gasten. Ja, we moeten zeggen, een gewone zetel installeren is echt veel gemakkelijker dan die cupzetels. En we hebben die gewone zetel geplooid dat ik naar voren. Die achterste botten schuift dat heel naar van achteren. Die voorste botten. En die cupzetels, ja, je kunt daar allemaal maar over van. Ja, goed wat. Het zit ook gemakkelijker, geen rapper in de gordel aan. Ik zie alleen maar voordelen, maar ja, hou. Ja, hou. Ja, pas op, pees toch dat ik die 318 is. Ik heb eventjes origineel. Nou, ik kan niet beloven dat het langer is, nee, maar toch.
Ga hem een keer, ja, het stuur ga ik laten zitten. Ja, zo'n stuur, dat is eerst helemaal. Originele zandjes, originele zeteltjes. Dan weer een keer eventjes origineel zijn. Dat ga ook wel lekker eerst zijn. Voor dan zo een keer eventjes, ja, meer rond te doen. Maar niet te lang, ja, ja, toch weer een rallymodus, hè. Ja man, zeg, wat doe? Die tweede zetel is er ondertussen wakker gerot, maar ik ga vreselijk moeten kijken voor ja, die draad daar trekken of die botten een keer een beetje ja, goed te vernieuwen zeker, want ja, ze zijn niet 100% kan aanspannen, die ene draait een beetje deuren, enfin, zwart, zorgen voor later, het mag gekeurd raken, weet wel, ja, ze er niet kijken dat dat boetje vast te zetten, dus de zetels zitten erin, nu moet die auto omhoog en de andere zand eronder. Die kan ook verzetten erop, door de Jean, die Sparko Jean, ben wie dat er erop zijn, want die binnenkant, ja man zeg. Maar ik ga er in toe, wat de minuten zijn. Hé, zet je nou een stuk land in hassen, kijk een stuk land van de boer meegepakt. Het is dit voor nood tot de zakken, en ik kijk naar als hij dat ook kan doen heeft, die zakken. Ik zei zakken. Ah, nu zei. Ja, het is toch dat ze gewoon niet te veel zagen van die hele lucht en die donkere flessen. Ik heb al gehoord dat er een stapelij staat, zo moet het goed zijn. Dus ja, staat een stapelij niet hassen. Oh. Back to original. Ja, eigenlijk toen er nog moeten weer witte lucht in zijn en toen is het weer bikant heel origineel. Ja, en die sperren ervan onder me. Sst. Dus ik heb ook in het geleerd dat je dat ook kruislinks moet aanspannen. Hou, van onder, van boven, links, rechts. Maar ja, we doen er al een beetje toen, ja. En ja. Wat een goede tip, als je een beetje gereden hebt met je auto en je nieuw zaden rijdt, achter een paar 100 kilometers. Ja, spant dan nog een keer goed aan, dat je niet om een keer onder baan zit met 3 wielen, want toen is het minder web, weet ik. Ja, zie je we gaan, heb 3 poen, hey! Hopla. Ja, en ik spannen dat op 120 newtonmeter, dat was een term dat ik geleerd heb, weet wel. En nu de finishing touch, hier zijn de BMW kapjes. Ja, natuurlijk, ja, anders is dat een beetje bloed, hè. Maar hoe zit dat weer juist in elkaar, hè? Dat is dan voor eerst gewoon even draaien, hè. Ja, voilà, hè. En hopen dat we geen verliezen. Want ik heb dan gehoord dat die Jean, ja, niet de hoofdprijs waard zijn, maar dat dat toch aan het wadden waard is, ja. Het is eigenlijk beter dan een stalen Jean, ja. Ja, voilà, hè. Ik ga dan een keer toe van dicht, hè. Want dat is lang geleden dat ik hem zelf eigenlijk al zo gezien heb. Ga ik het kapotje toeleggen. De eerste foto dat ik er ooit van gezien heb was al zo. Met de kapot open al zo. En met die zon, ja, zonder hele lucht en zonder zonneband. Dat zijn weer akkefietjes dat ik gearrangeerd heb. Maar ja, houdt dat ook wel een wat, maar ja, die zwarte vind ik toch chiquer, eerlijk gezegd. Maar ja, goed, ja, kijk, wat je kunt zien, zit er een spacer tussen. Ja, dat is het wat van niet, maar ja, je weet weer maar nooit dat ze dat het toevallig zien in de keuringen, dat ze me daarvoor een afkeuren. Dat zou weer nog jammer zijn. Ja, voilà, ze. Volledig keuringsklaar, het lampje gereset, de baan geblazen, alles erop en eraan. Die cupzetels gaan we hier niet insteken, want dat is zoveel de eerste zijn. En soms vraag je toen een keer af, maar wanneer hang je toen een keer een bordje? En wat kijk ze. Hier, ze. Als dat wel square en scherp staan. Oei. Oh la la la, wacht een minuutje. Nu zei. Die ondersten, en kijk dat bijhang zei vandaag. Ik vond dat vandaag dat paste. En ik heb dat op bijhang. En er is nog een verandering. Kijk daar zei. Daar heb je de Michelin, de M, BMW en daar de E30 M Power. Die bovenste, heb ik dat dus ook vandaag bijhang. Ja, en dan zo een beetje met de keer, ja, ik heb er nog veel in voor tangnieren. Een beetje met de keer gaat dat hier om een keer schoon verlang en gaat dat je heel vormen pezen. Kijk, allee, hopen, kijk. Dat je niet binnenkomt en je zegt van, wat verdomme, wat dan 3 rol aan de muur geplakt, zeg. Ah ja, en dat heb je er ook nog niet gezien, het is een update aan de kabinet. Kijk, de carrière, zeg. Reclam. Ze mag niet stier, zie. Ho. Ja, dus als je er kelderwerk nodig hebt, moet je ermee maar bellen, niet hassen, ja.
Goedemorgen gasten. Het is 3:30 s'nachts, 3:30 s'nachts. De keuring gaat de 7 open. En jawel, ik ben zot genoeg voor dat zo vroeg te gaan staan. Want ik heb nog werk te doen, dus moet ik zeker op tijd zijn. Nee, het is gewoon gasten. Het is nu bijzonder 6 uur, dus bij de uur gaat de keuring open. Dus ja, 6, 7, ja, een uurtje op voorhand. Het is te open dat we er deuren zijn, dat het allemaal goed verloopt. Geen probleem, hoe de garagist zei. Ik heb de auto nog even onder gedaan, de garagist zei van ja, er gaat zeker geen probleem zijn door de keuringen. Je staat echt perfect in orde, het is echt een schone auto, dit, dat. Dus ja, ja, normaal gezien zou dat al moeten goed komen. Hoop ik, hoop ik, want ja, kijk die gasten in de keuringen. Soms zoeken ze hun echt totdat ze het wat vinden. Als het er niet aan staat, dan ja, ja. Ja, goed, kijk, hier is die zij. Ja, hoe rapper dat ik dan weer weg ben, hoe liever dat ik het deed. Allee, ja, ik ga nu nog een beetje verder slapen zijn, auto, automatische piloot en ben er van deuren. Allee, tot in de keuringen gasten en het is toon dat mijn groene lucht in. En papa gaat ook mee naar de keuringen met de buggy. Kijk hier zijn. Maar ja, de buggy is verkocht en de buggy moet gekeurd worden voor verkoop. Maar ja, kijk hier. Teamkeuringen! Dus we staan hier nu in de reken, zonder afspraken. We worden al langer niet met het niesten. Bij dat er hier zin die hierover nadenken. En kijk, we zijn ook langer niet te lasten. Santeza. Ja man zeg. Nu ja goed, ondertussen is het open en schuift dat hier lichtjes en lichtjes voor. Hey, we kunnen weer bij verbouwen gasten. De cup zit er weer in. De zand er weer onder. Met spacers. Ja. Het was een sympathieke kerel. Ja, je kende wel tof van auto's. Ja, je zei dat het proper stond en alles drip en eraan. En je vroeg juist, ja, waarom zit er een sper in? Nou ja, ik zei voor betere grip. Ja, goed, ja. Dat is al goed verlopen. Je is gekeurd dat moet volledig blanco gekeurd. Alles drip en eraan. Ja, eigenlijk perfect. Ja, we kunnen er weer gaan rijden en doen. Dus ja, dat is vrij goed nieuws. De D gaan er weer in, maar nog niet direct. Ik ga eerst even rondgaan met de originele zetels erin. Wijn, appelpret en een... ja, by the way. De buggy is ook gekeurd, dus gekeurd voor verkoop was dat. Jammer genoeg, maar ja, goed, zwart. Het is wat dat is. Wat wordt het nu weer aan het zeggen? Ja. De cupzetels gaan er weer in, maar nog niet direct. Ja, kijk dit. Ik ga eerst nog een beetje, ja, zo er kan meer in. Het is ook winter zoveel hakker, dus ook eigenlijk niet meer in. Ja, wat heb ik nog meer te zeggen? Ik zou er een klein beetje mee in. Ja, dat is eigenlijk ook nog wel. Kijk, hier, dat is een creatie van de garagist. We hebben het open bepijst. De lucht stond een klein beetje te veel om liggen. En je moest er dus een klein beetje omhoog om het fysieke voor dat biet te regelen. Ja, het probleem is, het is heel vast en gerost en gedaan. Dat is een hele propere set. Dat, oei, dat is hier nu, het ijs om. Dat is een hele propere set. En deze set, je ziet wel, is een beetje, ja, idolhof gezien. Dat is wel vast en gerost. Ik zeg ook dat we dan een beetje appspien met een bloksknop een of het ander. En jawel, dat is goed gekomen. De luchten worden perfect afgeregeld. Dus ja, kijk, MacGyver style. Ja, ik zeggen, Stefan, bedankt voor het kijken naar de vlog. Vandaag geen aan boord beelden, geen scheve beelden. Gewoon een rustig filmpje was het geweest. Kijk, ik ben blij. Ja, ik sta een keer in originele modus. Behalve het stuur, maar goed, wat, dat is ook maar een kleintje. En ja, ik zie hem wel heen en zo. Maar met de zwarte zand zie ik hem ook wel heen. Natuurlijk met die witte rallyzanten is het ook heel schoon. Maar die witte zand is hier naar gelegen en dat was prachtig. Maar dat is jammer voor dat mee rally te rijden. Nu goed, dit eigenlijk ook. Dus eigenlijk moet ik dringend sparen voor wat anders in gasten. Ja, goed, wat. Het zal zijn tot de laatste keer. Stefan, bedankt voor het kijken. En ja, hoe kerstdag is ook zeggen. Ja. En de laatste week is nieuwjaar, dus ja, hoe nieuwjaar ook. Salut!